Hoe beleeft de vrouw van Jorrit Bergsma zo'n rit? Ja, ik kan bijna niet kijken eigenlijk, want ja, je weet het nooit. Het is toch net normaal. Het is toch net normaal. Je zit continu uit te rekenen in de ronde 10 en dan just ook nemen met die Rubino en die eitcrème die just er terug in een zakje. En dan denk je, dit gaat gebeuren. We zien die rondetijden. We hebben op zitten letten natuurlijk, we zijn niet gek. Hey. En toen toch? Ja, dit is onwaarschijnlijk. Dat is heel bijzonder. Ja. Het is heel speciaal voor ons, bijzonder ook met de kinderen erbij, dus we zijn heel trots. Je kunt op dat schema rijden van die Jilek. Die gasten weten precies wat ze doen. En toen gingen ze helemaal naar de kloten. En wij dus ook straks. Ja, we zijn gewoon heel trots op Jor. Ook al als hij geen medaille haalt, zijn we gewoon trots. Veel sterk. Feestje.